Ik durf bijna niet. Ik ga het toch proberen. Ben ik zo te verstaan dat ik er een beetje van de microfoon afblijf. En lieve mensen, ik doe dit voor het eerst in mijn leven. Met zo'n smart ding. 2 hartekreten die ik gepubliceerd heb. En de afsluiting een kort gedicht. De eerste hartekreet is heel persoonlijk. De tweede is heel hard. En de derde hoop ik een beetje dat het komisch is. En nou is het alweer uitgevallen. Dan moet ik de code indrukken. Daar ben ik ergens. Eerst, ik lees even de toelichting. Deze hartekreet heb ik geschreven naar aanleiding van de column van mevrouw Kitty Herwijen in het AD van woensdag 7 augustus 2024 met als kop: het grootste privilege dat een mens kan hebben, liefhebbende ouders. Deze hartekreet komt in mijn persoonlijke uitgave. Jouw ouders zijn de mijne niet, opgedragen aan mijn dan nog levende oudere zussen en broers. Liefhebbende ouders is niet voldoende. Natuurlijk heb ik liefhebbende ouders gehad, alhoewel mijn vader, 1908, flink sloeg, schopte en snauwde. En mijn moeder, 1913, vaak geestelijk niet te bereiken was. Maar zo was het. Zo ging het in de 60er jaren. Resultaat van de oorlog, 4 erin geboren en 4 erna, ik in 52. 5 verloren jaren, basis voor psychische gemankeerdheid. Waarin als ergste deportatie van mijn vader als dwangarbeider. Totaal in het ongewis achterblijvende zwangere moeder met 3 kinderen. Ik heb te eten en te drinken gekregen en ben gekleed. Maar vanaf mijn 12e, 1964, daarbuiten alles zelf moeten betalen. Ik ging dus op de pof. Verplicht opschrijven in een groen boekje. Dus snel naar school, baantjes, centjes verdienen voor minder schuld. De groenteveiling, de Volksbond, pakjes bezorgen, heitje worden een karweitje. En op mijn 17e direct in loondienst met 1750 gulden levensschuld. Ik verdiende 350 bruto, guldens, 270 netto, 1/3 voor kosten en inwoning en 50 gulden per maand naar mijn vader voor mijn levensschuldenaflossing. Na 1,5 jaar was ik vrij van schuld, maar nooit vrij van de herinnering. Natuurlijk hou ik van mijn overleden ouders, edoch. Veilige hechting op basis van een goede financiële en culturele basis. Opgroeien in een emotioneel veilige omgeving met steunende ouders. Maar die steunden op hun hetero-god, koningin en vaderland. Die vent komt er niet in, maar hij kon schaken, dus schaakmat. Ik zie ze nog zitten, mijn homo-vriend en mijn hetero-vader in het spel. Ik ben dus het leven maar een beetje gaan spelen en heb geen spijt. Had dit of dat of wat, maar niet. Maar ja, ik ben Jantje Krediet. Voor velen nog steeds goed voor een grap of een grol, soms grof. Als je voor een dubbeltje, nou, ik ben voor 1 of hooguit 2 cent. Maar die liggen eruit in Holland, dus ik begin dan toch maar met 5 of soms met 10 cent. Ik ben tevreden met veel wat ik heb gedaan en bereikt. Een man, al 40 jaar. Een dochter, 17 jaar. En over 8 jaar word ik 80. Met al mijn geleende rijkdom heb ik wellicht gecompenseerd. Maar nu met een minimum consumeer ik meer dan rijkelijk. Ik schrijf, ik zing en ik verzin de zin van mijn bestaan. Ondanks onderhuidse angst weet ik slingers op te hangen. Nu komt de harde. Even kijken of ik nog een toelichting heb gedaan. Even excuus voor mensen die het vervelend vinden. Hier. God vormen me. Nou, ik hoef die doorlichten. Ik begin met de hartekreet. Paus Franciscus. Waarom? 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 Waarom, Paus Franciscus, bent u wel in Luxemburg en België? En niet in Rusland, bij Pipo, Poetin, die monsterlijke, verschrikkelijke clown? Waarom zijn de heiligheid? Waarom niet? Waarom ook niet in Israël en Palestina? De bakermatten van uw Rooms-katholicisme. Het land van Jezus, de vredesvorst, koning van de vrede. Waarom wijdt u zich wel aan pracht en praal, aan prachtige nieuwe gewaden, made in Belgium? Maar waarom niet aan de vrede? Godverdomme,
vrede. Dat is wat we willen. Of bent u soms ook een pipo? Ik zei het al met een gedichtje. We kennen het allemaal. Verliefdheid. Jazeker. Toch? Verliefdheid. Verliefdheid is... Ik weet het niet. Vreugde. Moeite. Verdriet. Verliefdheid is, ik weet het wel, vogels, vlinders vliegen snel. Verliefdheid is zoveel kleuren, bomen en het bos die geuren. Verliefdheid is, hoe moet het nou? Heel veel warmte, maar ook kou. Verliefdheid is grote en kleine zorgen, wachtend en kruipend tot de morgen. Verliefdheid is, ja, één geheel. Verliefdheid is, ach, weet ik veel. Jan Jacob Krediet en het is pauze.